Wow, dat is hier de adventure. Enjoy, full enjoy. Abi. There, Doc Brook. Wow. Oh, ja. Ja, dat is het, dat. Zo zit dat. Offroading. Wow, amazing. Offroad. Ja, amazing. Ja, ja, daar die op die, nee, kijk eens hoe sta. Nje, staat je die? Oh ja, hallo, zie. Wow, amazing. Wat jullie broek, hier als je moet wachten.